Zo'n 100 doekers, suppers, kanoers, zeeverkenners, wetterscouts en orenvrijwilligers wienen joet in het spier om afval uit het wetter te heljen. Op zo'n plakken in de provincie helden ze maaien waar 23.951 kilo afval uit het wetter. Op zelfs is het min nijs dat er zandsoort 's morgens in het wetter looit. Maar Simon Bielstra van de organisatie is toch heel tevreden over de dag. Dan just ik dat een hele grote verenigingen, instanties binnen in Friesland die het geen wetter wichtig vinden. Hun leden blijkbaar ik, want oors zoals nooit zo'n 100 mensen optrommelen kennen die zich inzetten vast geen wetter. Het afval zorgt van grote problemen. En het erge voor u is, voor het wetenschap is, dat op een gegeven ogenblik al die dingen bij de rioolzuiveringen te lonen komen. Nou, daar hebben we wel rusters voor, maar die haal je alles direct net uit. Een stoel wordt er wel uitfilteren natuurlijk. Maar er komt een hele grote spul komt ook in uw zuivering. En dat komt dus, wordt wel afbrutsen, maar een gedeelte komt toch weer in het oppervlaktewater weer om. Dat plastic, dat vergeet net. Dat breekt uiteindelijk in de zee en ik in hele lietse stukjes. Dat nemen ze de microplastics. En dat krijgen we letterlijk op ons bord weer om. Dat wordt opname door visken, wij eten vis en uiteindelijk luidt het op ons bord. En had het al een negatieve effect natuurlijk. De organisatie beloekt jongeren bij de opromactie. Ik ga vandaag zelf ook mee om afval op te ruimen, want ik vind het heel belangrijk dat we een schone leefomgeving hebben. We doen het voor onszelf, voor onze omgeving en natuurlijk voor de zeedieren. Ik ben best boos, want als je nou dat erin gooit en wat moet de rest ermee? Als de gracht zo vervuild is, waar leven vissen dan? Dus geen wetteractie wie je in Drachten, Haas, het Jereveen, de Westereen, Kolm, Sint-Anne en op de Lemmer. Op al die plakken gaan de keusners met het afval onder slag. Op de Lemmer wie ek de aftrap van Friesland 100% afvalvrij. En dat project dat rint nog het hele jaar.